Thuiswerken was het devies vandaag, maar dat gaat niet altijd als je bijvoorbeeld in de zorg of bij een garage werkt. En waar de een minder moest werken, moest de ander juist harder aan de bak. Sommige mensen die hebben toch af moeten zeggen, gewoon een dagje zonder steunkousen, dat kan best. Ook gewoon een stuk voor onze eigen veiligheid. Het is heel druk, heel druk. De telefoon staat rood gloeiend. Iedereen wil nu alsnog zijn winterbanden eronder. Dus we doen wat we kunnen en proberen zoveel mogelijk mensen te helpen. En verder in deze Zeeland nu. Zeeland niet goed voorbereid op droomdreiging. En van een school naar een verzorgingshuis. Goedenavond. En dat was dag 3. Opnieuw werd Zeeland vanmorgen wakker met dikke sneeuwvlokken. Op meerdere plekken viel ruim 10 centimeter aan sneeuw. En door die vele sneeuw zagen sommige vervente wintersporters hun kans schoon, zoals hier in Middelburg. En als je geen slee hebt, dan kan een wasmand er ook prima voor door. Ligt nog lekkerder ook dan zo'n houten variant. Lekker glijden dus door de straten. Het is minder fijn dat glijden als je in de auto zat. Bergers hadden het vandaag dan ook weer heel erg druk met het wegslepen van gestrande auto's en vrachtwagens. Bussen reden de hele dag niet en de treinen reden zeer onvoorspelbaar vanwege wisselstoringen en ander ongemak. Dus veel alternatieven voor de auto waren er niet als je toch weg moest. Drukte ook bij de garages, waar veel mensen nog even last minute winterbanden wilden regelen. Het is heel druk, heel druk. De telefoon staat rood gloeiend. Iedereen wil nu alsnog zijn winterbanden eronder. Dus we doen wat we kunnen en proberen zoveel mogelijk mensen te helpen. En hoeveel banden wissel je dan eigenlijk op zo'n dag? Ja, we kunnen 20 auto's wel wisselen hier zo. Dus dat gaat 20 auto's per dag. Ja, dat gaat echt wel hard eigenlijk. Maar het was vooral aanpassen aan de omstandigheden. Zo moest het verkeer op de N62 omrijden door een storing bij de Sluiskeeltunnel, waardoor die een groot deel van de dag dicht was. Thuisblijven was dan ook het dringende advies. Maar ja, dat gaat niet als je bijvoorbeeld thuiszorgmedewerker bent. Bij de thuiszorg probeerden ze iedereen te helpen, maar door de langere reistijden ging alleen de meest noodzakelijke zorg door. We merken wel heel erg dat het allemaal een stukje langzamer gaat dan normaal. Sommige mensen die hebben toch af moeten zeggen, gewoon een dagje zonder steunkousen, dat kan best. Ook gewoon een stuk voor onze eigen veiligheid. En sommigen kwamen ook uit zichzelf van je hoeft niet te komen vandaag. Dus dat is wel heel fijn. Het is nu nog wel te overzien. Stel, dit gaat nog dagen voortduren, wordt het dan wel een groter probleem? Ik hoop het niet. Als ze gewoon goed blijven strooien en de weg een beetje schoonhouden, dan moet het wel lukken, denk ik. En dan was er natuurlijk ook nog de pret, want die was er door de gesloten scholen ook voor veel mensen. De een bouwde een sneeuwpop, de ander haalde de slee van zolder, maar een enkeling gooide zijn skis in de achterbak om een paar rondjes te langlaufen. Daar gaan ze dan. Muts op, skis aan, nog een stukje wandelen naar de baan en weg zijn ze. De laatste jaren is er wat minder sneeuw, dus als er dan sneeuw ligt, dan pakken we het vandaag. Hij heeft 's ochtends vroeg een parcours uitgezet. Een rondje op de atletiekbaan waarbij de tribune fungeert als helling en als afdaling. Je moet er maar zin in hebben. Sommige mensen denken van wintersport is allemaal zo koud. Ik heb het eigenlijk nooit zo koud gehad. Een beetje je vingertoppen, maar als je in beweging bent, dan word je warm. De atletiekbaan is voor hem de ideale plek om zijn sport uit te oefenen. Hier wordt niet gestrooid en geveegd, dus er blijft altijd sneeuw liggen. En zo zoekt iedereen een manier om optimaal gebruik te maken van de gevallen sneeuw. Voor deze kinderen was de ideale plek voor vandaag deze heuvel in Middelburg. Vind je het leuk? Ja. Wat vind je er dan zo leuk aan? Omdat we zo hard gaan. En dan waren ze ook nog eens vrij van school. Toch? Ja, nou nee. Het was een beetje te glad, dus we konden niet naar school. Maar je komt wel naar hier. Ja. En zo bleef het nog lang onrustig. Zowel in het Amaliapark als op de atletiekbaan. Ja, en het ziet er naar uit dat vandaag de laatste dag was gevuld met sneeuwpret. Op veel plekken is de temperatuur al boven nul en het ziet er niet naar uit dat het nog gaat sneeuwen de komende dagen. Na een hack bij de 3 samenwerkende middelbare scholen in Zeeuws-Vlaanderen zijn de e-mailaccounts van 2 leerlingen misbruikt voor het versturen van phishingmails. Van nog eens 12 andere accounts zijn de wachtwoorden buitgemaakt. Er zijn geen aanwijzingen dat er ook leerlingendossiers zijn gestolen. De scholen waarschuwen voor mogelijk verdachte berichten, zoals deze, omdat de hackers wel toegang hadden tot de adresboeken.
Tijdens het WK veldrijden in Hulst mogen alleen bewoners met een speciale toegangspas de stad in en uit met hun auto. Iedere bewoner krijgt 2 passen, zodat eventueel ook mantelzorgers er doorheen kunnen. Bezoekers van het WK moeten buiten Hulst parkeren en met een pendelbus naar het evenemententerrein. Ook vanuit Terneuzen en Antwerpen rijden speciale bussen. Het WK is op zondag 1 februari. Zeeland is niet goed voorbereid op de dreiging van drones. Dat concludeert defensiespecialist Peter Weininga. Er zou meer geïnvesteerd moeten worden in detectieapparatuur om ongewenste drones op tijd te signaleren. Weininga zegt dit naar aanleiding van de drones die eind vorig jaar her en der werden gesignaleerd boven Zeeland. Niet alleen de kerncentrale, maar het hele energiepark hier en waarschijnlijk ook wel de haven in Vlissingen-Oost. Dat zou je als één groot vitaal object moeten zien en goed beveiligen. In de eerste plaats met detectie. Ja, daar begint alles mee eigenlijk. Peter Weininga is defensiespecialist op het gebied van drones. Volgens hem wil men onrust veroorzaken met de ongewenste drones die de afgelopen tijd in Zeeland zijn gezien. Wie de drone stuurt, dat durft hij niet met zekerheid te zeggen. We hebben nooit verwacht dat er daadwerkelijk fysieke drones, mogelijk gestuurd door Rusland, we weten dat niet zeker, boven Nederland zouden verschijnen. Ja, en dat is nu wel gebleken en dat betekent dat je daar actie op moet nemen. Hij constateert dat we op belangrijke plekken in Zeeland nu nog verrast worden door de drones. Je hebt speciale radars die echt ontwikkeld zijn om drones te detecteren. Ook door een Nederlands bedrijf gemaakt. Dat soort radars zou je eigenlijk moeten zien. En dat zijn radars die sowieso alles detecteren wat er in de buurt vliegt. Dat moet centraal gemonitord worden, zodat je ook tijdig maatregelen kunt nemen. Maar dat is de eerste stap eigenlijk, detectie. Detectie moet gewoon goed op orde zijn. Die radarsystemen zijn er op dit moment wel bij militaire vliegvelden, maar zouden dus ook op vitale plekken in Zeeland moeten komen. Ja, kijk, daar kunnen drones schade aanrichten aan infrastructuur. Met name inderdaad een dauw en ook als je kijkt naar het windmolenpark hier en de zonnepanelen. En dat betekent dat je energievoorziening misschien stil komt te liggen. Dus dat is wel een potentiële dreiging. Daarom pleit de defensie-expert voor detectieapparatuur. Een infrastructureel object, dan worden ze waargenomen. Ze verdwijnen ook weer en we hebben geen mogelijkheden om ze te volgen. En dat moet allemaal met detectieapparatuur worden verbeterd. Ik praat erover verder met verslaggever Mark van Leijden. Ja, dit ging over Vlissingen-Oost. Je hebt contact gehad met Noord Seaport, die een groot deel daarvan beheert. Zijn er inmiddels wel al detectiesystemen? Nou, ze hebben dit jaar wel vorig jaar hebben ze een proef gedaan in oktober en in het voorjaar. Toen zijn er geen drones waargenomen. Op dit moment staat er nog niks definitiefs. Wel andersoortige camera's, maar die zijn niet op de lucht gericht, dus ook niet om drones waar te nemen. Ja, we hebben het hier over havens. Rotterdam en Antwerpen ook grote havens. Hoe is het daar geregeld? Nou, in Antwerpen hebben ze inmiddels wel drone-detectie en in Rotterdam hebben ze dat ook. Rotterdam is wel bezig om dat verder uit te gaan breiden, hoorde ik van een woordvoerder. Ja, en gaan ze in Zeeland het voorbeeld van Rotterdam en Antwerpen volgen? Nou, momenteel wordt er georiënteerd. Een woordvoerder van Noord Seaport zei dat tegen mij. Ze zijn aan het kijken op die markt van detectiesystemen hoe ze verder gaan. Dat wordt meer duidelijk in de lente van dit jaar. En dan moet ook duidelijk worden hoeveel en waar ze moeten komen te staan. Mark, dankjewel. Bewoners van verzorgingstehuis Buitenrust in Middelburg hebben er lang op moeten wachten. Maar het is zover. De verbouwing tot een woonzorgcentrum van de voormalige school van Scalda in de wijk Mortieren in Middelburg is klaar. Of Ravenstein heet het en over 2 maanden komen de eerste ouderen er wonen. Waar hier voorheen studenten rondliepen, is het voormalige Scalda-gebouw nu helemaal omgebouwd naar een modern woonzorgcentrum. Wauw, mooi Annie. Ah, licht. Zo, inderdaad. Het is weer wennen, hè? Een beetje nieuw. Het is allemaal weer nieuw. Ja. Maar ik bedoel, ja, verandering is altijd wel leuk. Nou, het is natuurlijk een enorm complex waarbij we een woonhart hebben voor de wijk en voor onze bewoners met dementie, mensen die lichamelijke beperkingen hebben. En we hebben ook woningen voor zelfstandig wonen met een zorgindicatie. Voordat dit gerealiseerd kon worden, moest het oude schoolgebouw op de schop en is er veel vernieuwd. Ja, er zijn zeker woningen bijgebouwd. Dat zijn huiskamers voor bewoners. En de trappenhuizen, daar heb ik van gehoord van mensen die hier rondliepen, dat ze nog herkenbaar zijn. Maar voor de rest is er echt wel heel veel veranderd. Een belangrijk nieuw onderdeel is de manier van wonen voor mensen met dementie. Voor deze doelgroep is, waar kan, veel meer bewegingsvrijheid in het nieuwe gebouw.
We hebben hier woningen op de begane grond waar ze helemaal rond kunnen lopen. Waar ze ook in de brasserie kunnen komen, maar waar ze ook naar buiten kunnen. En dat zal per bewoner verschillend zijn. En daar gaan we met het hele team en de naasten en de familie naar kijken van wat is de grootste bewegingsvrijheid voor deze bewoners. En dat is heel belangrijk. Zo. Dat is een stukje groter dan dat we gewend zijn, hè? Groot hoor. Dit jaar en in 2027 komen er ook plekken voor nieuwe bewoners in het complex. De bewoners van de locatie Buitenrust in Middelburg mogen eerst komen wennen. Vindt u het spannend om te verhuizen? Ja. Het is weer wennen, nee. Ja, je wordt iedere keer ouder. Ik ben natuurlijk in de 90. En daar zie ik er wel een beetje tegenop, hoor. Ja. Waar ziet u tegenop? Ja. Alles weer nieuw en dan moet je aan alles weer wennen. Ja. Mevrouw van der Leer en de andere bewoners verhuizen eind februari naar Hof Ravenstein. Een dag vol sneeuw betekent bij ons weer een overvolle mailbox met sneeuwfoto's. Waaronder deze twee van natuurlijk een sneeuwpop en een slee. Kan niet ontbreken. En de sneeuwpret lijkt overigens voor een groot deel klaar. Vannacht gaat het wel weer vriezen, dus is er een kans op gladheid morgenochtend. Verder is er morgen zon. Blijft het droog bij maximaal 3 graden. Dagen erna kans op regen en nog een enkele winterse bui. En tot zover deze Zeeland Nu. Vergeet niet even je sneeuwpop nog even gedag te zeggen, want ja, die is morgen waarschijnlijk gesmolten en vloeibaar. Gezellig. Voor nu een fijne avond.